Leuk dat je Jos bij mijn vlog. We zijn op dit moment in net in Brighton. We zijn net in Brighton. We zijn namelijk in Southampton. Dit is mijn vriendin Suzanne. Leuk dat je Jos. Dit is Jos. Yes. Wat gaan we hier? Even zien. Ja, vleeswaren, druien, brie. Wat is er nemen? Ik neem even eerst de saus. Dit is vers plakt. Vers plakt. En beter nog. Een bruin broodje heb ik die in mijn jasje. Af en toe eet ik een cherry tomaat tussen erop. En de vorige dagen telkens een full English breakfast gewoon. En ja, ik zal beginnen met mijn poached egg. Ja, die, of zal ik beginnen met mijn stuk spek. Of mijn jasje. Dit is een ballen. Dit is black pudding. En dat is een mushroom. Lekker tomaat, een grilde tomaat. En voor eerlijk gezegd, dat lijkt me de laatste wat zwier op mijn maag. En ik ga gewoon net zo'n sterke maag. Dan mag ik de hele tijd constant rennen zitten om dat weer te compenseren. Nou, vaak denk je in Engeland, het is net zo mooi waar, maar dat is net het geval. Het is gewoon fantastisch waar hier. Het is misschien net 20 graden, maar het is wel 22 graden denk ik. Het is echt mooi stroomwaard. Maar dan zijn we in het wetter in. Ik dacht, we beginnen onderwijs naar Brighton. Daar kom ik uit, maar wat zeggen we onderwijs? Een eendenpark. En we zien er toevallig helemaal gek van Hein. Het is Suzanne van der Zwaan. Ja, een paar reden hoor. Ja, die is aan het wasken. Zeg, met Sam, die gozer. Dit is mijn favoriete eend. Maar die zit alleen maar in Australië, in een poepgebied, Indonesië en Nieuw-Guinea. Poepgebied. Vertel. Ja, snotters. Zie je de snotters? Ja, snotters. Dit binnen de Niengies. Wat is het idee? Een noodtroot moeras van de wetlands. Het is hartstikke gevaarlijk hier. Heel gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Elk Heel moment. veilig te dienen. Ja, hè? Bij me heel goed misschien te weten. Ik is zo bij haar. Wat flauw. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Yeah, we're in Brighton. Yes. Hello Brighton. Als je nog wat te melden, zit dan achter in de reacties. Abonneer die. Soms gooi ik filmpje en kom omheen. Als je geen tomen, dan een pink omheen. En zeg ons het om u.